uilen echt leuk hè, als ze... Kijk, Stijlos uit te kijken. Als ze op de Rasbergsti is, tussen de Wienranken en de Hesse zonuitzicht. God, ja, het kan echt slechter. En hier wordt hard gewerkt. Goedemorgen! Hey! En alles goed? Moet ik even uitleggen. Ik ben met de partner van Janka ooit voor L1 in Italië geweest. Want de andere Bas, de Bas van Janka, dat is in Italofiel. Hij heeft ook een restaurant hier in Maastricht, waar we de naam niet van gaan nemen. Janka, Ja. voordat we met elkaar gaan kletsen, Ja. we mogen geen reclame maken. Dus je mag niet de naam van het restaurant noemen, is dat goed? Nee, is goed. Is goed? Ja. Oké. Ah, hij zit zelf op de tractor. Ja. Klopt helemaal. Ja. Hoe is het? Goed. Ja? Ja, dankjewel. Ja. Ja, dit doe je tegenwoordig ook nog, hè? Ja. Ja, dat doe ik wel. Ja, alles, Had je dat ooit gedacht? Nee, nooit. No, als ik daar in Zuid-Tirol wou in mijn bergen, heb ik dat nooit gedacht. Nee, dan, ja, klopt. Maar het is leuk hoor. Bij zo'n weertje. Is lekker. Nou ja, met zo'n weertje. Ja, daarom. Bloedheet. Ja. Nee, is lekker. Hey. Ik krijg een mooi kleurtje. Alles goed? Ja, Ja? Hey man, hallo. vertel even wie je bent. Ik ben Marco Lenoir. Marco Lenoir. En jij wordt in de toekomst natuurlijk wijnboer, denk ik, hè? Ja. Ja, hij heeft wel zijn parcelletje hier bouwen. Dat is van hem. Ja. Dat. Gaat dat soms niet ook een beetje te snel voor jou, wat hij allemaal wil? Nu is hij wel rustig geworden. Is hij rustig Ja, geworden? ja. Door jou? Ik hoop. Ja. Hey, Amigo. ja. Goh, man. Wij reden hier voorbij. Ik zag een tractortje rijden. En toen de dacht ik hele bij mezelf... familie aan het werk. Nou ja, ik dacht van... je hebt iemand ingehuurd om hier het onkruid, maar dat doe je gewoon zelf. Doen we allemaal zelf, ja. Ja, ik heb nog iemand erbij nu, John. Die is 60. Die rijdt op de bus normaal en die was vrijwilliger eerst. En nu is hij bij mij 2 dagjes in dienst, dus die helpt mee. En voor de rest doe ik het gewoon met de familie zelf uiteraard. Ja. Goh. Genieten, wat wil je nog meer? Nou ja, ik zie heel veel dingetjes langskomen op socials en zo. En dan vertel jij heel trots dat Marco inmiddels al bijna net zoveel over wijn weet als jij. Dat klopt, ja. Ja. Bij sommige mensen vind je dat niet erg, dat is bij je eigen kinderen. Dus nee, hij weet veel, hij vindt het leuk om mee te helpen. Dus ja. Hopelijk de nieuwe generatie later. Nou ja, Janka die zei net van, ik had nooit gedacht dat ik ooit nog eens op een wijngoed zou werken. Laat staan ons eigen wijngoed. Maar dit is natuurlijk wel... Het is niet klein meer. Nee. We zijn nu qua grootte nummer 9 in Limburg. Dus 2,5 hectare. Er staan nu 11.000 stokken. We hebben vorig jaar er 5.000 aangeplant en dit jaar 6.000. En Route de Vijs ook sinds kort. Dat is een hele leuke wandelroute van 11 kilometer. Sint-Gerlach, Houtem en Bergen ter Blijt. Ja goed, en je ziet, het ziet er mooi uit. Het was een flinke uitdaging dit jaar, omdat het natuurlijk extreme droogte. Ja. Het geluk is dat we uiteindelijk toch besloten hebben om druppelirrigatie aan te leggen. Met een bedrijf hier in de buurt. Waardoor onze stokken nu fantastisch uitzien. Nou, dat is natuurlijk een prachtig jaar voor de wijn. Alleen als je net hebt aangeplant, dan is het een crime. Want ja, te droog, de planten die zouden dan kapot gaan als je niks doet. Precies. Ja. Met name de eerste 3-4 jaar moeten die jonge druifjes echt nog wel een beetje hulp hebben. En daarna kunnen ze het als het goed is zelf. Ja, toch? dat klopt. Ja, precies. Zo zit het. Ja. Dus voor heel veel wijnboeren die al langer hebben aangeplant is het natuurlijk perfect. Maar goed, mensen die nu net hebben aangeplant, in Noorbeek zijn er ook een aantal die hebben het nu aangeplant. Ja, is het gewoon, als je het geluk niet hebt dat je water kunt aanleggen, ja, dan moet je gewoon met kannen gaan werken. Dag en nacht zijn ze shifts in draaien van 24/7 en met gepensioneerden om al water te dragen naar de planten. Dus zo heftig is het dit jaar. Dat hebben jullie echt gedaan? Nou, dat hebben ze in Noorbeek zijn ze dat aan het doen. We hebben het in het begin ook gedaan. Alleen dacht ik toen van ja, met het restaurant erbij wordt het misschien wat veel. Dus hebben we toch besloten om druppelirrigatie aan te leggen. Ja. Maar goed, we hebben het geluk dat het hier vlakbij bij de weg ligt.
Maar goed, het is veel werk. Maar tot wel mooi. Ja. Hoeveel andere restauranthouders uit Limburg ken jij die een eigen wijngaard hebben? Ik ken er verder geen. Ik weet natuurlijk dat Sint-Gerlach. Maar goed, het is een grote jongen. Maar ik denk in de grote restaurant wat er is, zijn we denk ik de enige in Nederland die dan zo'n grote oppervlakte en een wijngoed erbij hebben. Maar wat haal je jezelf op de hals? Waarom? Ja, levensdoel, hè. Oh, Het geeft energie. Het zou mooi zijn voor de kinderen om later dat voor te zetten. ja. Ik heb er misschien wel een leuk verhaal over. Ik was in de Bourgogne. Met de familie waren we daar. En toen kwamen we bij een heel mooi wijndomein. En toen hing er zo'n schilderij op. En er was iemand die was 7 generaties terug, had voor de eerste keer een plantje gezet. En dat zit 7 generaties later nog in de familie. En dat is nu een van de mooiste, grootste wijnbedrijven in de Bourgogne. Dus ik hoef dat schilderij niet, maar het zou wel leuk zijn als de naam Lenoir, zeg maar, een aantal generaties verder nog genieten van de dingen die wij nu doen. Dat is een beetje de achterliggende gedachte. Oké. Ja. Kan ik me iets bij voorstellen. Wat ik me ook nog heel goed kan voorstellen is jouw enthousiasme toen wij jaren geleden alweer in Noord-Italië waren, in Piemonte. En toen zaten wij in een wijnbar. Daar hadden we even tijd tussendoor, tussen Café alle Roma, opnames die we maakten. Want het was enorm druk. Ja. En toen kwam jij, ik zat aan de bar en jij kwam op een gegeven moment naar boven gerend. Hij was de wijnkelder ingegaan natuurlijk. Ik zei, Bas, je moet, kom mee kijken. En toen had je daar een fles Barolo had je daar ontdekt. En ja, die moesten we natuurlijk meteen proeven. Maar dat enthousiasme van jou, dat lijkt wel geen grenzen te kennen. Want er staat straks in het restaurant gewoon je eigen wijn op de kaart. Ja, dat is natuurlijk bijzonder en leuk. Maar mevrouw hoorde ik nou zeggen, ik ben iets rustiger geworden. Dus je wordt ook een dagje ouder natuurlijk. Toen wij er waren had jij volgens mij mijn leeftijd ongeveer. Dat is dan 12 jaar geleden alweer. Ja, dus, laten we vooral geen getallen noemen. Nee, maar dan word je wel iets rustiger. Nu snap ik je Bas, dat je dan iets rustiger wordt. Nee, maar goed, in ieder geval, ja, dat is wel bijzonder dat straks wij onze eigen wijn kunnen serveren. En dat hopelijk veel mensen kunnen genieten. Want wijn is natuurlijk, dat is niet alleen maar drinken, maar dat is een verbinding tussen familie, vrienden, kennissen. Dat is eigenlijk wat het doet. En als onze familie daarin kan bijdragen om mooie momenten te delen met leuke naasten om je heen, dat is natuurlijk heel bijzonder. Ja. Marco, ben jij dan vooral geïnteresseerd in de wijn of ben je ook geïnteresseerd in het koken en zo? Meer in de wijn. Toch meer in de wijn? Mijn broertje is in de koken. Ja, want dat is de vierde van het gezin, hè? Jamie. Jamie. Ja. Vernoemd naar? Ja, nou, Jamie Oliver, leuke naam natuurlijk. Hopelijk gaat hij ook koken. Nee, maar ze zeggen met z'n tweeën, hij wordt een kok. En, dus die staat er met pizza's te bakken en alles. En hij wil graag, natuurlijk moeten ze zelf weten wat ze gaan doen, daar gaat het niet om. Maar het is wel leuk dat vooral hij weet zoveel van wijn. Dus ongekend, ik ken elk etiket bij ons in de kelder. Het zijn er 500, dus het is wel bijzonder dat je met 11 jaar zoveel etiketten... Ik wilde net vragen hoe oud is Marco, je bent 11 nu. Hoeveel ben je in het restaurant? Hoe vaak? Bijna elke dag. Cool. Vind je het ook echt leuk? Ja. Ja? Mm-hmm. Ja, hij houdt echt van de gasten en van de wijn en het serveren en de mensen zien. Hij wil niet de keuken in, zegt hij. Hij wil bij de gasten zijn. Dus, Dan ben je 11. Zit je in groep 7? Ja, ik ga naar groep 7. Je gaat naar groep 7. Heb je al een idee van wat je dadelijk na de basisschool wil gaan doen? Ja, de horecaschool. Kijk. En waar is die? Dat weet ik nog niet. En Heerlen. Mm-hmm. Ja. Heerlen of we moeten nog gaan kijken. Ja. En die jongste, Jamie, hoe oud is die nu? Die wordt nu bijna 6. Die wordt bijna 6. Ja, die lijkt me op mij, dus die gaat een omweg nemen. Dus die gaat eerst allemaal bochten nemen waarschijnlijk, als ik in het leven heb gedaan. En hopelijk komt hij dan bij ons een keer op de plek terecht, terwijl hij het al een beetje weet. Dat is ook een druk te maken, dus maar wel lief. Dus, ja. Goh. Ja. En jij staat er een beetje tussen als spin in het gezin? Zoiets, ja. Zoiets? Ja. Maar Janke is meer voor de moestuin ook. Dus we hebben daar ook een moestuin voor het restaurant en misschien straks leuk om eens te kijken. Dus prachtig om nu te zien. En allemaal vrijwilligers houden erbij. Dus zo ben je een beetje in de natuur bezig. Maar is dat niet waar we wel naartoe moeten ook? Dat restaurants ook steeds meer gaan doen met streekproducten, de dingen van hier. Ja.
Ja, dat klopt wat je zegt, want ook Michelin, ja, ik wil geen Michelinster of zo, maar ik weet wel dat die meer zijn aan het kijken, zeg maar, dat dingen weer van eigen land komen. Hè, vanuit eigen tuin, of daar hechten ze wel veel waarde aan. Dus je ziet wel dat dat een trend is in het worden. Dus dat de dingen gewoon van eigen land komen. Weer met je product bezig zijn, niet allemaal dingen importeren uit ik weet niet waar. Maar gewoon zelf proberen te oogsten. En het zijn natuurlijk leuke momenten dat je met vrijwilligers staat daar van 65 of 70, of eentje is 78. Die zijn gewoon het genieten van de dingen die we doen, nemen allemaal wat groente mee. Ja, dat zijn wel de leuke momenten. Ja. Ja. En zijn dit dan mensen die bijvoorbeeld bij jullie in het restaurant hebben gegeten, die daarvan horen en die zeggen van ik wil bij jullie wel een handje komen meehelpen? Of Ja, uit alle hoeken komen ze. Van het restaurant tot mensen die er voorbij rijden, die een keer de wandelroute wandelen. Tot vrienden die een keer hebben gezegd van hey, probeer dat eens, je moet wat aan je rust werken. Nou, dan bellen ze en zeg ik van ik wil wat meer rust nemen in mijn leven. En dan zijn ze hier een paar uur lekker in de moestuin bezig. Van alles. Hartstikke leuk gewoon. En tot slot, jullie hebben de coolste picknickplaats van heel Limburg volgens mij. Dat denk ik ook, ja. Ja. Kijk, het laatste wat ik zeg over is, we hebben natuurlijk een uitzicht van Cannes tot aan Genk. Als je bovenop staat, dus het is 80 kilometer breed kun je kijken. En Maastricht ligt op 55 meter boven zeespiegelniveau en daar zit je op 120. Dus je zit bijna 65 meter hoger, waardoor je echt een uitzicht hebt, is ongekend. Ik weet niet of je in Limburg een plekje is waar je zo ver kunt kijken, zeg maar. Ja. Cool. Ja.